Wonen aan het water, aan de rand van de natuur. Wie wil dat nou niet? De nieuwe waterwijk Bodenlaken bij Giethoorn is dan ook populair. Maar dat was een paar jaar terug nog wel anders. De crisis sloeg hard toe hier. Zo'n 10 jaar lang lag het grootste deel van het prestigieuze bouwproject braak. En nu zijn eindelijk bijna alle kavels verkocht en is er werk genoeg voor de bouwers. Te veel eigenlijk. Groenvesten uit Staphorst bouwt hier verschillende huizen. En een paar handjes extra kunnen ze hier altijd wel gebruiken. We zijn naastig op zoek naar extra mensen voor ons bouwbedrijf. Dat is op dit moment best lastig. Dus dat er te weinig vakmensen zijn. Dus dat is best wel een uitdaging. Hoe zorg je er als bouwbedrijf voor dat je met minder mensen toch op tijd een goed huis kunt opleveren? Groenvesten heeft gekozen voor een nieuwe manier van bouwen. De binnenwanden, vloeren en de dakconstructie worden uitgetekend op de computer en in een fabriek exact op maat gemaakt. Op de bouwplaats hoef je alleen nog maar de kant-en-klare panelen in elkaar te zetten. Het zware werk wordt eigenlijk gedaan door de kraan. En het mooie timmerwerk, het vakwerk, dat wordt eigenlijk door onze eigen mensen gedaan op de bouwplaats. Ja. En zo is vaak al binnen 2 weken het casco klaar. Groenvesten is gespecialiseerd in deze manier van bouwen. Maar het bouwbedrijf is nu nog een van de weinigen. Innovaties doen er vaak lang over voordat ze breed doordringen in de bouw. De bouw is gewoon heel erg ouderwets wat dat betreft. Je moet ervan uitgaan dat de bouw over een groot gedeelte zeg maar, nog steeds bouwt op basis van zoals we dat 200 jaar geleden ook deden. Dus in dat opzicht valt er nog een inhaalslag te maken. Maar zelfs met hulp van de prefab-delen is het lastig door het personeelsgebrek om projecten op tijd af te krijgen. Maar nee zeggen tegen een nieuwe klant, dat doet een bouwondernemer niet zo snel. Maar dat komt in ons woordenboek niet voor. Nee, dat gaan we niet doen. Daar moet je niet om beginnen. We gaan gewoon volle kracht vooruit.